Niek van Prooijen vaart de Gerre met zijn zoon Jorik de Overstedentocht. Dat doen ze in 2 dagen en met een bijzondere boot. Het is een boot die zonder emissie vaart. Dus het is een zero-emissieboot, geen uitstoot. En hij doet dat met behulp van elektriciteit, wat gemaakt wordt op de boot zelf. En dat doet hij met waterstof. Ik zit er nu bovenop. Onder mij zit de brandstofcel. Hieronder zit een grote tank met de waterstof. En tijdens dat we aan het varen zijn, wordt de elektriciteit gemaakt. Het idee kwam van Jorik, maar als ze de tocht verder doen, dan wel voor een goed doel. Omdat mijn vriendin een mes heeft en daar ook voor collecteert, zei die van dan moet het eigenlijk wel het mesfonds zijn. Dus zo kwam alles heel erg mooi samen. Ja, we vinden het heel fijn als er goed onderzoek gedaan kan worden naar de oorzaak. Of eventueel een medicijn wat het zou kunnen verhelpen, want dat is er nu niet. Dus als we daar op deze manier aan bij kunnen dragen, dan zijn we hartstikke blij. We hopen €10.000, maar je moet altijd een beetje hoog inzetten. We hebben nu bijna €5.000 opgehaald en daar zijn we wel super blij mee. Onder de tocht kwamen ze verschillende bijzondere situaties in. Het is natuurlijk Sneekweek. En gisteren stonden er 3 kotsende mensen in Sneek. Dat was wel heel erg grappig om te zien. Als je dan even hallo roept en dan zeggen ze niks terug. Dat was wel heel grappig. Minder grappig was de regen onderweg. Daar waren we wel een beetje klaar mee. Maar het was vooral heel erg mooi. We hebben net de zogenaamde hel van het noorden gehad. Nou, dat is meer gewoon de pracht van het noorden. Dat was echt fantastisch. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. En met Jorik is het hartstikke leuk om te doen. Maar als we er zijn, dan ben ik er ook wel even klaar mee.